Mijn naam is Marie. Ik ben 52 jaar. Ik kom uit België, alhoewel ik ben in Spanje geboren. En ik ben een medicinale cannabisgebruikster na mijn herseninfarct 8 jaar geleden. Het heeft gewoon mijn leven totaal veranderd. In een positieve manier. Het heeft mij gewoon terug wakker gemaakt en menselijk gemaakt. Daarvoor was ik een zombie met reguliere medicatie. Ik kreeg, na mijn herseninfarct heb ik eigenlijk heel veel medicatie moeten beginnen nemen. Voor mijn bloeddruk naar omlaag te krijgen, mijn cholesterol, ook voor mijn hart. Slaapmedicatie, antidepressiva, Valium of Xanax. Ik was een zombie, ik functioneerde niet meer. Ik had ook geen zin meer in het leven. Ik liep ook echt rond met zelfmoordpogingen. Ik wou gewoon niet meer leven. Het leven was mij veel te zwaar zo. En ik ben echt verslaafd geraakt ook aan die medicatie. Na een keer dat ik niet meer wist op de duur hoeveel pillen dat ik nam. Ik kon niet meer onthouden of weten hoeveel pillen dat ik nam. Heb ik een keer iets te veel pillen genomen. En toen hebben ze mijn maag moeten leegpompen. En toen ben ik vrijwillig ook opgenomen. Daar mijn lever ook zo vervet was van die medicatie zonder dat ik alcohol drink. Heb ik mij vrijwillig laten opnemen voor van die medicatie af te geraken. Dat is een opname van 6 weken geweest. Dat is ook een hele reis geweest, 5 jaar. Ook omdat er te weinig informatie te verkrijgen was. Dus een beetje zelfonderzoek en research moeten gaan doen. En ook weten hoe of wat het beste werkte. Bij mij werkt het beste als ik olie gebruik of een tinctuur in druppeltjes. Maar ik vape ook al eens met een vaporizer. En soms ook wel eten met olie of koekjes maken. En dat werkt ook allemaal heel goed. Het heeft mij als vrouw ten eerste terug bewust gemaakt. Het heeft me terug wakker gemaakt. Ik voel mij als vrouw, als moeder, als oma veel beter functioneren. Eindelijk. Het heeft me mijn leven teruggegeven. Van de kleine dingen kunnen genieten. En mijn talenten weer ontdekken. Gewoon, terug. Happy woman, happy world. Mijn huisarts heeft ook na een hele tijd moeten toegeven dat zij zelf verstomd was van de positieve impact dat die plant dus op mij had. Ja, gewoon omdat het de natuur illegaal houden is gewoon heel onnatuurlijk. En het wordt ook gewoon tijd dat de politiekers zich echt met hun zaken moeten bezighouden. Dat is de politiek en de wetenschap aan de wetenschappers laten. En er zijn al lang goede wetenschappelijk onderbouwde bewijzen dat cannabis in andere landen fantastisch goed werkt, waar het ook legaal mag. Dus waarom zou het hier niet bij ons mogen? Zijn wij mindere aardbewoners of hebben wij minder recht als andere mensen, bijvoorbeeld in Canada, Israël of in de Staten waar het wel mag, in de Verenigde Staten? Dat het de mensen die al cannabis gebruiken en die er niet voor durven uitkomen, komen er gewoon uit. Er is niks mis mee. Mensen, net als ik, worden daardoor gediscrimineerd met heel het gezin. Het heeft een hele impact ook op ons leven, dagelijks leven. Gewoon omdat wij hebben gekozen voor een groen medicijn voor onze gezondheid. Ik heb na al die jaren ook gemerkt dat mijn lichaam eigenlijk op een groen motortje draait en dat ik eigenlijk een biodiesel ben. Mij werkt het niet met chemische medicatie. Gewoon omdat als de natuur illegaal is, dat is toch heel onnatuurlijk. En ten tweede, het is een heel eeuwenoud medicijn. Als je even wat opzoekwerk doet op Google, dan zie je ook dat cannabis al eeuwenoud werd gebruikt voor medicinale toepassingen. En dat het gewoon geboycotteerd is geweest ooit door de farma-industrie, gewoon om wat euro's of wat dollars. Dat is gewoon te gek voor woorden. En er zijn zoveel kindjes en mensen die pijn lijden waar gewoon een reguliere medicatie niet voor werkt. Dit moet gewoon gelegaliseerd worden.
Ik heb dankzij de cannabis ook mijn jarenlange plasproblemen kunnen oplossen. Waar de dokters mij ooit een implantaat voor wouden in mijn rug steken. Omdat volgens hun was mijn zenuw die van mijn hoofd naar mijn blaas ging kapot gegaan door mijn herseninfarct die niet meer werkte. Toen ik dan gestopt ben met de medicatie en naar cannabis ben gegaan, is mijn plasprobleem ook volledig opgelost. Ik plas niet meer in mijn bed. Mijn menopauze is ook een zaligheid geweest. Daar ik ook door mijn herseninfarct geen hormonale medicatie of niks hormonen mag gebruiken, was het ook heel verschrikkelijk, mijn nevenwerkingen van de menopauze. En toen ben ik ook cannabis intiem gaan gebruiken. En dat is gewoon een levensgroot verschil geweest. Het heeft ook mijn libido teruggebracht, dus als vrouw vind ik het ook wel een heel belangrijk aspect daarin. Ja, dat mensen ook moeten beseffen dat wij ook gewone mensen zijn. Al nemen wij een ander medicament dat voor hun niet zo bekend is. Dat ze ons daar niet meer in moeten discrimineren. Dat wij mensen zijn, gelijk jullie allemaal, normale mensen. Die ook een huishouden hebben, gaan werken en kinderen hebben. Dat het maar eens moet ophouden. En dan mensen die dat nemen, kom alsjeblieft uit die cannacloset, gelijk ze zeggen. Want het is echt, daar moet het al mee beginnen ook, hè, van er zelf uit te komen. Dat is gewoon alles.